ons in deze stad. Je kunt zoveel dingen zien en leren bovendien bij ons in deze stad. Hier gebeuren leuke dingen en we gaan samen zingen in deze stad. Kom mee! Vriendjes maken gaat weer zo. Plezier krijg je cadeau bij ons in deze stad. Steeds iets nieuws in elk verhaal. Ja, kijk maar allemaal. Want wij zijn reuze druk in deze stad. Kom er gezellig bij. Bij ons in deze stad. Beleef het met ons mee. De drukke wereld van Richard Scarry. We hebben koude schotel. Yummy, lekker. Augurken. Nog veel lekkerder. En als toetje, zelfgemaakte rabarbertaart. Het allerlekkerst. Ik voel me zo raar zonder mijn uniform. Nu hebben we alles bij ons voor onze picknick. Papa, ben jij dat? Natuurlijk ben ik het, Brigitte. Je ziet er zo mal uit zonder uniform. Eens even kijken. Paraplu, picknickmand, stoeltjes, deken en radio. Klopt, we hebben niets vergeten. Oeps, toch wel. De autosleutels. Heb ik vast op het politiebureau laten liggen. Ik ben zo weer terug. Ja, en voordat je het weet sta je te werken. Ben je gek? Iedereen weet dat ik vandaag vrij heb. Brigitte, jij gaat met je vader mee en let erop dat hij meteen terugkomt. Kom op, papa. Spring erin. Laat dat maar aan mij over, mama. Ik ken mijn plicht. Waar liggen die sleutels nou? Papa! Nu niet, Brigitte. Hoe sneller ik de sleutels vind, hoe sneller we weg kunnen. Maar papa, ze hangen daar! Oh, wat ben je toch een slimme meid. Nou, we kunnen gaan picknicken. Het is vast niets ergs. Met Mulder. Ach, kalm nou, Hilda. Een zingende wasmachine? Ik kom eraan. Je moest meteen naar huis van mama. We zijn zo klaar bij Hilda. En we komen er toch langs. Agent Mulder. Ik had u niet herkend in dat schattige nieuwe uniform. Oh, stel. Er is vast een verklaring voor, Hilda. Er is ook een verklaring. Er zit een zingend spook in mijn wasmachine. Wat hebben we hier? Oh, mijn radio! Die zat zeker nog in mijn broekzak. Oh, agent Mulder, hartstikke bedankt voor de hulp. Zo, Brigitte, naar huis? Naar huis, papa. Hallo, Brigitte. O jee. Je vader gezien? Je moeder is op zoek naar hem. Ik ben het hoor, meneer Frommel, agent Mulder. Wees gerust, ik heb deze voertuigen heel snel gefixt. Als ik ze tenminste uit elkaar kan halen. Papa, kun je niet voor één keertje geen bon geven? Sorry, Brigitte, maar dat is de wet en het is zo gepiept. Oh, Brigitte, waar is je vader? Oh, u bent het, agent Mulder. Ik ben mijn zakhorloge kwijt. Soms kom ik nog te laat op mijn weg. Het is een grote ramp. Oké, meneer Tiktak, kalm maar. Waar hebt u hem voor het laatst gezien? Weten ze niet dat mijn papa vrij heeft? Was er iemand in de buurt toen u uw horloge kwijtraakte? Nee. Nou, alhoewel, ik heb die drie schooiers hier langs zien lopen. Jij misschien, Harry? Nee, ik heb hem niet gezien. Nee.
Mag ik misschien toch even in jullie huisje kijken? Maar papa, en onze picknick dan? Het is zo gebeurd. Nou, geen horloge te zien, meneer Tiktak. Kijk, daar is het horloge op het hoofd van Benny. Hoera! Je hebt mijn horloge gevonden. Bedankt, Benny. Ik trakteer iedereen op lunch in het café van meneer Wasbeer. Oeh, wow. Bedankt, meneer Tiktak, maar wij moeten naar een picknick toe. Inderdaad. Augurken, koude schotel. Kijk, het stoplicht is kapot. Meneer Fixit moet het meteen komen maken. Wat is er, Brigitte? Papa zou met ons gaan picknicken, maar de wasmachine van Hilda was aan het zingen en meneer Tiktak was zijn horloge kwijt. Zo, het stoplicht doet het weer. Maar het is te laat om te gaan picknicken. Sorry, Brigitte. Ik weet het, papa. We gaan naar huis. Arme Brigitte. Ze wilde alleen maar gaan picknicken met haar mama en papa. Ah, ik heb het. Mama zal wel niet erg blij zijn om het weer te zien. Paula, hallo. We zijn thuis. Misschien wilde ze niet meer wachten. Hé, hey, moet je dat eens zien? Het lijkt wel alsof hier Verrassing! Brigitte zei tegen mij dat jullie vandaag eigenlijk zouden gaan picknicken. Toen hebben we besloten om het hier te doen. Zonder uw hulp hadden we het vandaag nooit gered, agent Mulder. Oeh, Mulder, ik ben zo trots op je. Papa, je bent de allerbeste vader en politieagent. Ja, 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 ja.